heerlijk buiten in de zon. Achter mij alweer die prachtige herfstkleuren. Deze leuke jurk sluit daar helemaal bij aan. En de leuke accenten van deze jurk zijn dat die schouderlijn iets lager ligt. Het roezeltje zit dus ook iets meer op de arm in plaats van op de schouder. Waardoor het ook niet breder maakt aan je schouders. Hij heeft een mooie V-hals, kleine knoopjes. Kunt hem er eventueel nog wat verder open doen en een leuk hemdje daaronder doen. Hij heeft een mooi tailleaccent dat ik nog even extra heb aangedikt door de ceintuur daaromheen te dragen. Maar er zit ook een ceintuur in dezelfde stof van de jurk bij. In dezezelfde serie wil ik heel leuk die mooie blazers van Helena Hart laten zien. Deze heeft natuurlijk die rits. En daar zie je dan ook weer de rok onder met dat hele fijne bloemprintje. En dan zie je ook weer iets die roezel aan de onderkant, waardoor je dan ja, lekker speels maakt. En dat blazer zou je natuurlijk eventueel ook heel goed over de jurk kunnen dragen. Nou, wil je de rok wat sportiever dragen? Denk er dan over na om er lekker zo'n trui op te doen. Deze trui heeft ook een wijde kool, dus zit niet glad aan je hals. En je draagt hem dan een klein beetje in de rok, waardoor de rok ook leuk uitkomt. En de trui is heel goed te combineren bij de jurk die ik nu aan heb. En dan draag je hem inderdaad ook ietsjes achter de ceintuur, waardoor er de jurk ja, eigenlijk een rok van kan maken. Dan heb je ook weer twee sets in één. Dus ja, veel plezier met combineren natuurlijk. En we heten je van harte welkom bij La Vier Woudenberg.